Hoofdkantoor Delta wordt studentencampus. Het is vrijdag 11 oktober. Dit is Zeeland Nu. Zwarte Piet toch welkom in Middelburg. Waterschapsbelasting stijgt harder dan inflatie. En regenboogvlag wappert bijna overal. Goedenavond. Het hoofdkantoor van Delta in Middelburg is verkocht en wordt een studentencampus. Het gaat om een gezamenlijk plan van de gemeente Middelburg, onderwijsinstellingen en oud-Roompot-topman Henk van Koeveringen. Het oude Delta-gebouw, compleet met de uitbouw aan de achterkant, is aangekocht door de investeringsmaatschappij ZIP van oud-Roompot-topman Henk van Koeveringen. Zijn investeringsmaatschappij wil hier nu een grote studentencampus ontwikkelen voor minstens 80 studenten. De gemeente omarmt het plan. Op dit moment staan er heel veel kantoren leeg en we zoeken altijd dan naar herbestemmingslocaties. En ik denk dat het een hele mooie invulling is op termijn dat er hier een studentencampus gemaakt kan worden. Want dat past helemaal in de plannen om echt een studentenstad van Middelburg te maken. Eigenlijk een campus voor heel Zeeland. Dat is geweldig. Van Koeveringen, hier op archiefbeeld, nam eerder het gebouw van het ziekenhuis in Vlissingen over, dat nu ook gedeeltelijk bestemd is voor studentenhuisvesting. Met de plannen om van het oude Delta-terrein een studentencampus te maken, krijgt alweer een markant gebouw in Middelburg een onderwijsbestemming. Zo nam het University College Roosevelt zijn intrek in het oude stadhuis en kwamen er studenten in oude verzorgingstehuizen. Middelburg wil dus graag een echte studentenstad worden. We zijn ontzettend blij met de plannen die allemaal in die richting gaan. Dus naast de bestaande opleidingen, dat we eigenlijk nog veel meer kunnen bieden. Ja, en dat is mooi dat dat in Zeeland gebeurt. En ook mooi dat het in Middelburg gebeurt, want ik denk dat heel Zeeland hiervan kan profiteren. Volgens de plannen houdt de kleine Pezem haar kantoren op het terrein van wat ooit de grote energieleverancier Delta was. De Middelburgse gemeenteraad gaf trouwens gisteravond toestemming om ook langs het kanaal bij het NS-station studentenflats te bouwen. Bij de intocht van Sinterklaas in Middelburg zijn toch wel Zwarte Pieten aanwezig. De gemeente heeft een compromis gesloten met de organisator van de intocht. Dit jaar zullen er nog net zoveel roetveeg als Zwarte Pieten aanwezig zijn. Maar volgend jaar zijn er alleen roetveegpieten te zien. Vorige week besloot de gemeente nog om Zwarte Pieten voortaan te weren uit de intocht. De stichting Evenementen Middelburg, die de intocht organiseert, trok zich daarop terug. Zij vonden dat de gemeente de eerder gemaakte afspraken schold over de uitfasering van Zwarte Piet. Sinterklaas wordt op 16 november verwacht in Middelburg. De waterschapsbelasting gaat de komende jaren harder stijgen dan de inflatie. Waarschijnlijk met 1 of 2% extra. Dat staat in het nieuwe coalitieakkoord van het waterschap dat gisteren is goedgekeurd door het waterschapsbestuur. Alleen de partij Water Natuurlijk stemde tegen. De stijging van de belasting is nodig omdat het waterschap de komende jaren flink moet investeren in klimaatmaatregelen en de energietransitie. Dijkgraaf Twan Poppelaars vindt de stijging verdedigbaar omdat de Zeeuwse waterschapsbelasting veel minder stijgt dan bij andere waterschappen. Het zware ongeluk op de Lange Weg in Axel in september 2017 komt na 2 jaar op 23 oktober voor de rechter. Het ongeluk werd veroorzaakt door een Fransman die te veel had gedronken. Martin Kalsvel raakte gewond en moest lang revalideren. In het Omroep Zeeland-programma Zeeland Veilig deed hij deze week zijn verhaal. Vanuit de andere kant kwam er een Fransman. Hij was aan het inhalen en hij is in de berm terechtgekomen met het terugsturen en uiteindelijk op mijn weghelft terechtgekomen. En precies, wij zijn frontaal op elkaar gebotst. Dat de rechtszaak 2 jaar op zich heeft laten wachten heeft onder andere te maken met het tekort aan rechters bij de rechtbank Zeeland-West-Brabant en het feit dat de verdachte uit Frankrijk komt. In het Ovenhuis op het voormalige Termfos-terrein in Vlissingen-Oost heeft gisteravond brand gewoed. Bij de brand zijn giftige stoffen vrijgekomen, maar die leverden geen gevaar op voor de omgeving. Via een NL-alert werden omwonenden geadviseerd om ramen en deuren te sluiten en de ventilatie uit te zetten. De brand ontstond rond 5:15 tijdens werkzaamheden. Rond 9:30, een kleine 3 uur dus na de eerste melding, was de brandweer het incident meester. De Zeeuwse Bibliotheek zet vanaf dit najaar deze nieuwe bibliobus in. Die wordt gebruikt om mensen te helpen die moeite hebben met de Nederlandse taal en met het werken met computers. En dat zijn er meer dan gedacht, blijkt uit een onderzoek. En daar blijkt uit dat er toch wel zo'n 15% mensen, autochtonen, Zeeuwen, en zeker in ieder geval op Walcheren, laaggeletterd zijn. De nieuwe bus is gepresenteerd tijdens de viering van het 50-jarig bestaan van de Zeeuwse bibliobussen op de markt in Middelburg.
Apenkooien voor volwassenen en dat op een baan van 70 meter. Het kan vanaf morgen in Ritten, want dan is de feestelijke opening van de eerste permanente survivalbaan van Zeeland. Tonnen, zakken, touwen, kartbanden en ringen. Je kunt ze allemaal vinden op de eerste echte obstakelbaan van Zeeland. Klimmen, springen en vooral heel veel spieren kweken dus. En misschien wel het belangrijkste, weer even lekker kind zijn. Als een aap naar boven en naar beneden. En, als Jane in de lianen, dat is wel echt fantastisch aan deze sport. Kan je beschrijven wat voor gevoel dat geeft? Vrijheid eigenlijk. Gewoon lekker buiten zijn. En niks om je heen. Geen afleiding. Gewoon lekker op de baan. En aan die baan is maar liefst 6 maanden lang gewerkt. In Zeeland wordt het de eerste grote professionele en permanente obstakelbaan. Met deze baan hebben we in Zeeland een trainingsmogelijkheid voor survival run en voor obstacle run. En eigenlijk is dat een van de eerste mogelijkheden in Zeeland. En dat maakt het uniek. En voor wie is dit allemaal bedoeld? Dit is bedoeld voor elke sportieveling tussen de 8 en de 65 jaar die zegt van dit vind ik leuk. Elke sportieveling dus. En als het aan Edith ligt, komen er dus ook snel veel vrouwen naar de baan. Ja, het is natuurlijk een wereld vol met mannen. Maar ik vind toch dat we het heel goed doen als vrouwen. Het is een sport waar je enorm sterk van wordt. En waarbij je als vrouw echt super goed kan uitdagen. En er moeten eigenlijk veel meer vrouwen deze kant op komen, want het is gewoon echt super leuk. In het eerste jaar hopen de initiatiefnemers op 25 vaste leden. Iedereen is welkom om de baan een keer vrijblijvend uit te proberen. En zo hangend, klauterend en vliegend voel je je meteen jaren jonger. Het is een beetje buitenspelen voor volwassenen eigenlijk. Uiteraard, gewoon op apenkooien en blijven vasthouden, dat sowieso. Dit jaar wordt Coming Out Dag groots gevierd in Zeeland. Een feestelijke dag, maar met een serieuze ondertoon. Volgens de organisatoren moet er nog altijd worden gestreden voor acceptatie van de LHBT+-community. De dag begon vanochtend met het hijsen van de regenboogvlag. Een bijzonder moment bij het gemeentehuis van Tolen vanochtend. Daar werd voor het eerst de regenboogvlag gehesen. De allereerste keer dat de regenboogvlag in Tolen gehesen is, dat is een dag die we niet zo gauw zullen vergeten inderdaad. In de gemeente Tolen is veel te doen geweest om het al dan niet hijsen van de regenboogvlag. Uiteindelijk werd een constructie bedacht om zowel voor- als tegenstanders tevreden te stellen. De gemeente plaatste een 5e vlaggenmast voor vlaggen die de gemeente wel gedoogt, maar niet zelf wil hijsen. Ik vind dat al een hele mooie eerste stap. Ik vind het ook heel belangrijk dat er draagvlak is binnen een gemeenschap zelf. Dus als het binnen Tolen op deze manier gewenst is en goed voelt, dan ben ik al heel erg blij dat die vlag op deze manier gehesen kan worden. Dit jaar hangt een record aantal Zeeuwse gemeenten de regenboogvlag uit. Ook de gemeente Reimerswaal doet voor het eerst mee. Schouwen-Duiveland is nog de enige Zeeuwse gemeente die geen regenboogvlag uithangt. En verslaggever Mercy Kamermans is aanwezig bij de viering van Coming Out Dag in Cine City in Vlissingen. Mercy, hoe is het daar? Nou, zoals je hoort, we zijn net begonnen. De zaal zit vol. Er is van alles te doen hier vanavond op Coming Out Dag. Er wordt een expositie geopend, Queer, waarin Zeeuwen vertellen hoe het was om uit de kast te komen. Staatssecretaris Paul Blokhuis is hier om de vernieuwde website Iedereen is Anders te lanceren. De Zeeuwse Padel wordt uitgereikt. Dat is de prijs voor een organisatie in Zeeland die zich in heeft gezet voor LHBT'ers. Dus van alles en nog wat. Ik wil nu iets zeggen over wie... Nu heeft de dag ook een serieuze ondertoon. Hoe ziet dat er in de praktijk uit? Dat hoort niet. Ik denk dat u dit heel vaak moet communiceren. De organisatie Zeeland zonder zelfmoord is hier ook aanwezig. Het blijkt namelijk uit onderzoek dat LHBT'ers vaker depressief zijn of suïcidale gedachten hebben. Dus daar is ook speciale aandacht voor. Vooral voor jongeren is het moeilijk om helemaal zichzelf te zijn. Daarom worden er ook steeds vaker op scholen groepjes opgericht waarin gelijkgestemden elkaar opzoeken en erover praten. En wij zijn ook langs geweest bij Nealenia in Middelburg. Heb jij hetzelfde? Dat is een mooie vlag. Super vlag. Ja, dat is zeker moeilijk om te bespreken. Vaak ook omdat heel veel jongeren die hebben zoiets van dat het eigenlijk niet hoort. Dat mannen met vrouwen moeten en andersom. Dan worden ze ook vaak uitgescholden, de mensen die dat dan niet vinden. Ik ken iemand die is
die is wel gepest. Die wordt ook gepest omdat die zich meer kleedt als een jongen. Dat is gewoon niet goed. Een beetje wel. Want het zou eigenlijk gewoon moeten kunnen dat iedereen zichzelf kan zijn op een school. En ja, als dat, nu hebben we dus die GSA, omdat het niet echt... Ja, heel veel mensen zijn er niet oké mee. Nee, dat is het niet, want de GSA betekent letterlijk een Gay-Straight Alliance. En dat houdt in dat het een groepje is van hetero's en homoseksuelen, waarvan we willen eigenlijk zorgen dat ze dan ook buiten de GSA gewoon goed kunnen leven en met elkaar om kunnen gaan en niet anders worden behandeld. Ik vind het vooral belangrijk omdat dan kinderen die dan een andere seksualiteit of gender hebben, dat die een plek hebben waar ze zich veilig kunnen voelen. En waar ze weten dat ze gewoon niet geoordeeld worden en dat ze dan daar ook over kunnen praten, openlijk. Mercy, dat was Arwen van Nehalenia in Middelburg. Nu wordt er veel gepraat en gediscussieerd. Maar hoe is het nu eigenlijk gesteld met de acceptatie van homo's en lesbiennes in Zeeland? Ja, dat kan je eigenlijk niet zo in zijn algemeenheid zeggen hoe het is gesteld in Zeeland. Dat hangt echt af van het gezin waar je uitkomt. Soms heeft de cultuur ermee te maken, religie. Bij de een gaat het makkelijk, bij de ander moeilijk. Feit is wel dat de overheid heel veel doet om het LHBT'ers makkelijker te maken. Zo zijn er allerlei projecten op school over diversiteit bijvoorbeeld. En ja, het zou natuurlijk heel mooi zijn dat coming-out-dag op een dag niet meer nodig is. Omdat het gewoon heel normaal is om uit de kast te komen. Precies. Mercy Kamermans, dankjewel. Het waaide stevig, het was grijs en het was nat. Kortom, het was herfst. Alleen de temperatuur deed daar met 17 graden nog niet echt aan mee. Maar deze paddenstoelen zijn ongetwijfeld wel in hun nopjes met dit weer. Van het weekend wordt het niet veel beter. Het blijft onbestendig, wel neemt de wind iets af. Uitzondering is Zeeuws-Vlaanderen, want daar schijnt uiteraard af en toe de zon en blijft het grotendeels droog. En het is de Week van de Veiligheid. Zometeen na het nieuws de laatste aflevering van Zeeland Veilig. 3 jaar terug. Toen ging het dus op deze locatie helemaal mis. Het hele proces was verstoord, alles dood. De bacteriën dood? Alle bacteriën dood. Heel het biologische zuiveringsproces was helemaal om zeep. De zuivering moest stil worden gelegd. Maar waar kwam die verontreiniging vandaan? Ja, het antwoord op die vraag hoort u straks in Zeeland Veilig, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht. En mocht u nou met het voorspelde hondenweer niet echt weten wat te doen, morgen zenden wij vanaf 4 uur de wielerkoers Tax Pro Classic uit, live op tv. En als dat nog te laat voor u is, de collega's van de radio zijn er al vanaf 1 uur bij. En tot zover de huishoudelijke mededelingen. Fijne avond, goed weekend en tot morgen.